Oh, dames en heren, daar zijn we weer. Het is alweer een tijdje geleden. Niels, wat ben je lekker afgevallen, Knul? Dat zal niet lang duren, denk ik. Even voor de duidelijkheid, dames en heren, luisteraars. Niet in de file, maar waar dan ook. Voor de mensen die niet het verschil horen tussen Freek de Jonge en een imitatie van Freek de Jonge. Ik ben dus de imitatie. Ik heb niets te maken met de man die nog niet zo gek lang geleden suggereerde dat 100.065-plussers hun AOW maar in een corona-noodpotje moesten stoppen. En die daar achter de piano weet daar ook niks van. Ja, laat dat gezegd zijn. De suggestie trouwens doet je afvragen of corona niet ook je brein aantast, maar dat terzijde. Daar gaan we. Waar zijn we nou toch in beland? Voor het eerst een echte code rood. Is er leven? Is er leven na de dood? Zie ik mijn kinderen ooit weer zitten op mijn moeders oude schoot? Is er leven? Is er leven na de dood? Wij denken van wel. Maar het hangt er wel een beetje vanaf hoe je erin zit met z'n allen in dit land. Kijk. Je hebt erbij die denken, nou, voorlopig gok ik erop dat er meer plekken in de hemel zijn dan op de IC. Dus voor die mensen wordt het makkelijk. Komt ie aan. Loop hoestend binnen bij de bakker en koop al snotterend je brood. Want er is leven na de dood. Lekker wielrennen in groepjes terwijl je elkaar fijn ondersnoot. Er is leven na de dood. En neem gewoon je oude vader voor de lol een uur op schoot. Er is leven na de dood. Meld je geheel vrijwillig aan als Harvey Weinstein celgenoot. Er is leven na de dood. Met z'n allen, na de dood. Na de dood. Na de dood. Na de dood. Er is leven na de dood. En zie je nu alleen maar helden als je de zorgverleners ziet. Laat die gedachte niet meer los dan, dus ook met oudjaarsavond niet. Nou ja, genoeg gelachen nu. Want je ziet verdrietig genoeg natuurlijk dat sommige mensen nu al op instorten staan. En die mensen moeten we helpen om niet gek te worden. Mensen als Robert Jensen. Die heeft altijd al een beetje moeite gehad met de curve te flattenen. Zelf trouwens gaat het ook niet heel erg makkelijk, want één flesje quarantaine-test per dag, dat helpt ook niet. Daar gaan we. Klets jij maar lekker uit je nek, want het publiek ervoor is groot. Er is leven na de dood. Je bent een komisch voorbeeld van de hashtag COVIDioot. Er is leven na de dood. Maar je bent de passagier die roept dat hij beter vliegt dan de piloot. Er is leven na de dood. Met z'n allen, na de dood. Na de dood. Na de dood. Er is leven na de dood. We moeten samen dit bestrijden. Het maakt niet uit wat het nog kost. Want dan zijn we ook weer jaren van Ab Osterhaus van pandemiegelul verlost. Sorry, sorry, dit las ik helemaal verkeerd, zeg. Daar stond niet Ab Osterhaus, daar stond pandemiegelul. Goed. Nou, dan nog even voor de dames en heren die heel graag willen blijven bootcampen in een vondelpark of waar dan ook in lekker groepjes van 30. Wij zeggen, nou, gewoon vooral blijven doen, want eerlijk is eerlijk, hè? Dan zijn op de uitvaart van je ouders je biceps lekker groot. Er is leven na de dood. Wat maakt het uit dat dankzij jou de curve recht de lucht inschoot? Er is leven na de dood. Jou lijkt het blijkbaar vet gezellig als Joep van Heksen zaalgenoot. Er is leven na de dood. Met z'n allen, na de dood. Na de dood. Na de dood. Na de dood. Er is leven na de dood. Wat anderhalve meter is. Het is eenvoudig te onthouden. Zo'n 30 keer Wilfreds penis. Oh, weet je, het is eigenlijk een heel simpel voorstel wat we elkaar doen deze dagen. Komt ie af. Help ik jou. Ouders, dit voorbij, doe jij dat dan voor die van mij? Dan is er leven, leven corona de dood. Na de dood, na de dood, na de dood, na de dood. Dan is er leven, leven corona de dood. Na de dood, na de dood, na de dood, na de dood.
Lieve corona.